Rondom het station van Veenwouden is het alle dagen ziekje naar een parkeerplak. Het officiële terrein stiert bijna altijd vol. Een parkeeronderzoek docht blikken dat er gewoon te min plakken binnen en dat zwaar het veroorlijst in de omjouwing. Nou, dat gaat vooral om reizigers die het eigenlijk geen plak vinden kennen voor hun auto. Dat is natuurlijk heel vervelend. En wat geeft dan vervolgens door met die auto? Dan geeft hij in de wijnweekend een plakje ziekje. Dus er komen natuurlijk echt signaal van de wijnweekend bij. Ja, dat is net helemaal de bedoeling dat er al die auto's van reizigers hier in de straat geparkeerd staan. Om dat on te pakken is de gemeente op dit stuit druk dwaande met plan voor uitbreiding van het parkeerplak. Dat is net samakleer, maar er is al wel een concrete locatie in beeld. Wat we denken, wat er nou de meest geschikte ruimte is aan de kant van de spoorovergang. Daar eindigt zeg maar het lange parkeerplak. We staan nu op de driehoekskeefje naar het stationsgebouw. Maar aan de andere kant richting de spoorovergang daar leidt een lang parkeerplak. En er zit richting de spoorovergang daar zit nog ruimte van een stuk als tussen de 30 en de 40. Hoewel het Nova-problemen zwaagt, is het voor de gemeente ek een opstekker dat het station in Veenwouden zo goed broekt wordt. Ja, we zijn er ongelooflijk grutsk op. Hè? Want we hebben als gemeente en together met de provincie miljoenen investeerd om dit stationsgebied aan te lezen op deze manier. En daardoor is die groei ontstaan. Ook doordat het stationsgebouw op zo'n prachtig mooie manier invuld is. Er wordt leefd, er wordt ondernomen op een hele mooie sociaal-maatschappelijke manier. En dat zorgt gewoon voor leven in de brouwerij. En het leidt direct dat het dus zo'n aantrekkelijk gebied is dat mensen heel graag naar zo'n station rijden.